Op zondag 27 september was start aanwezig bij het kleurrijkste evenement uit de streek. De GCI Color Fun Run werd voor de derde keer gehouden in Münstergeleen, met aan de start zo'n 350 deelnemers, ongeveer 100 kilo kleurpoeder en een zonovergoten zondagmiddag maakte dit kleurspektakel tot een zeer geslaagde Color Fun Run. En we zijn vanochtend hebben we een wedstrijdloop gehad met ongeveer 150 deelnemers en nu bij de Color Run ongeveer 350. En goed bevallen dit jaar? Ja, fantastisch. Fantastisch weer. Iedereen vrolijk en dit jaar hebben we ons niet verlopen. Vorig jaar zat er een klein foutje in de route, dus we hebben geleerd van vorig jaar. Hoeveel kilo kleurpoeder is er doorheen gegaan? Ongeveer? Dat is een moeilijke vraag. Volgens mij rond 100 kilo. Dat is een behoorlijk aantal. Waarom deed hij mee? Omdat wij pas zijn begonnen met rennen en we zochten een keer een leuke uitdaging en ja, we hebben ons opgegeven. Ja, en het ging goed, dus ja, fijn. En dan de eerste keer met al die kleuren, hoe heeft u dat ervaren? Ja, het was heel apart om te ervaren. Het was heel leuk ook. Ik moest wel het doekje goed ervoor houden. Het was wel heel veel kleurstofmomenten, maar het ging goed, het was leuk. Maakt het extra leuk. U heeft hem uitgerend, maar je maakt eigenlijk geen vermoeide indruk. Goed getraind dus? Ja, we hebben wel goed getraind van tevoren. Ja, het ging lekker, dus ja. Genoten? Genoten, zeker weten. Hè? Je hebt hem uitgerend? Ja, tuurlijk. Hoe vond je het? Leuk, lekker kleurrijk, yes. De eerste keer? Ja, eerste keer. Een kleurrijke ervaring. Precies, was leuk. En je maakt geen vermoeide indruk? Nee, het viel nog wel mee. Kunnen we wel hebben. Volgend jaar weer? Ja, denk het wel. Want? Wat blieft? Want? Altijd gezond toch om mee te doen. En gezellig. Ja, altijd. Was die zo zwaar? Nee. Je maakt een vermoeide indruk. Nee, dat is plezier. We hebben gelachen. We hebben gegooid, we hebben gerend, gedanst. Het was helemaal top. Een gezellige middag. Jazeker, Spotify aan, de muziek erbij. Helemaal Volgend jaar weer? Uiteraard. Een goede editie, even samengevat. Ja. Mooi weer, leuke deelnemers, veel kleur, een kleurrijke happening. Tot volgend jaar. Dankjewel en we gaan nu nog even feesten op het voetbalterrein.